Junto nós tornamos esse encontro aqui do Cuba por meio da história. Nós somos fruto que nós temos antigo ribalista aqui na capela da Eixe, ribalista de Peiban A. Então, nós queremos junto a die Nederlandse nationaliteit. En zei dat ons voordeel que nós temos aqui na nós antiano, nós temos Nederlandse nationaliteit, maar nós podemos spiar de Ulanda, nós temos mais vota também. Nós temos inspraak, nós direito. Vota lá, quando nós belbo, para cortar para que o botinho bem vota. Estão com a tira na carte a focaba, me quero pedir o bota bem na gemeente que o ID bem saca para duplicado. Não lhe pida, se você tem ende com o pai carnaval é bem ainda, bota bem saco pede o pastor para votar pé, ok? Você não tem nenhuma rusca papi ave, você não tem claro para votar pé? Sim, seguro. Você tem claro para votar pé? Nós por conta que a bola sigue pista não se normalmente se for virar banda de rato. O Beto que o Belo você tem contato com o povo antiano? Sim, eu quero seguir contato com o povo. De prometo, solamente minha mama que está na minha orelha, pero sou de mim bem também, não me quero seguir. Meu coração está aqui também. Fazer forte nossa história. Nós temos que verwachten, mas picos, best não? Política até te cuidar com o caso. Se me der para cima, eu não 5 euros. Banco concreto. Namorado. Que bem, lá outra lição é coisa mais importante. Marusca a saca sua cabeça para dentro da política. Significa que nós todos temos que sostener sem condição. Não provar nada bem. Provar muita política forte que vai defender interesse de toda a capelanar, especialmente nós como antianos. Is dat duidelijk? Oké. Van motivo de como dat você, você me mag não traduzir, você mag niet weten. Agora você tem que papai, primeiro só vou te pegar sua mãe, então eu comi na minha banca, eu que bem, nós estamos que tendo coisa aí. Afgesproken? Daar is je vriend. Eu pergunto o seguinte, você não pode ver o que eu vou dizer, ou já traduzir para mim. Política tem capela, a pizza, que o P van de A também usa marusca als window-dressing. Então, me quebra meneer Ponte, Bindelandi explica-nos que coisa não é verdade. Então, o P van de A se usa de marusca como jovem profissional, que também investe para político completo. De Partij van de Arbeid heeft eigenlijk in Capelle, zolang ik in de politiek zit, altijd... Nou, wat Marusca betreft wil ik daar volstrekt duidelijk in zijn. Marusca is gewoon een kanjer. Ik ken haar nog niet zo gek lang. Maar waar wij naar kijken is niet hoe lief iemand is of hoe mooi ze eruit ziet. Dat is bij Marusca allemaal wel het geval. Maar Marusca heeft ook veel meer inzicht. Ze heeft al een heel leven achter zich waarin ze heel veel initiatief heeft genomen. Maatschappelijk initiatief. Initiatief in haar eigen leven, initiatief in de studie. En dat is wat wij zoeken. Wij zoeken mensen die op de problemen af durven te gaan, die mensen op durven te zoeken en die mensen de hand willen nemen. Nou, Marusca is zo iemand, ze is nog heel erg jong, maar ze krijgt binnen onze fractie zo meteen een hele goede begeleiding. En daar zal ik ook zelf op toezien, want er is wel eens eerder iemand in de fractie geweest die ook met die verwachting binnenkwam en die na 4 jaar weer wegging. Nou, dan hebben we 4 jaar verspeeld. Dat is doodzonde. Nou, dat zal ons bij Marusca hopelijk niet gebeuren en wacht ik absoluut niet. En mensen die zeggen dat Marusca windowdressing is, nou die moeten dat dan maar mij in mijn gezicht zeggen. Maar er is een hele kwaai aan mij. Want ik vind dat echt iets wat absoluut niet gezegd mag worden. En wij hebben heel veel verwachtingen van Marusca. Ik meen van Pasito begrepen te hebben dat hij tegen jullie gezegd heeft van denk erom, Marusca gaat niet jullie individuele problemen oplossen. Heb je dat gezegd ongeveer? Ja, dat heb ik het. Ja? Dat vind ik heel belangrijk, want Marusca is er natuurlijk voor jullie allemaal. Maar Marusca is er in de eerste plaats voor alle kapellenaren. Ja. En daarbij zorgen wij ervoor dat zij goed contact heeft met haar achterban. En dat dingen die bij jullie spelen, dat ze die bij ons in de fractie brengt. Nou, dat is het proces en ik denk dat dat iets is wat de Partij van de Arbeid eigenlijk altijd gedaan heeft. We zijn allemaal gelijk en iedereen telt. En we moeten gewoon zorgen dat ook iedereen gehoord wordt in zo'n fractie. Dus aan u het verzoek, eigenlijk een oproep om u heen te kijken en ervoor te zorgen dat we een grote opkomst krijgen. Want we moeten de Partij van de Arbeid weer de grootste maken in Capelle.
En dat kan niet zonder uw steun in uw omgeving. Ervoor te zorgen, erop te letten dat de mensen ook daadwerkelijk naar de stembus gaan op 3 maart. Dus bij deze, mijn oproep aan u, kijk om u heen. Neem ze mee. Zorg ervoor dat we de grootste worden. Bij Doskos, korte bonkiko, wethouder Bissavarate, bij Bissa Bobby Sinha, korte bij vota. Bobby Pia, nos, ik weet cancer, met de voto van de midden toch, met de uitkering aan de dami. Nee, nos nu kom je participa actief in het proces politico. Het is een goede voorbeeld, maar Ruska start, denk ik, we ons kader team Kusigi. 28 februari, die 28, bij van Atabek clausura zo campagne, dingen centro de Molux bij de hoeken. Dingen centro daarbij een tremendo ambiente, vanaf 7 uur. Dan vraag ik een tour voor onze campagne om Marus. Ga jij stemmen? Zeker, ik ga zeker stemmen. En dat moet ook, hè? Dan gaan we P van de A. Moet. Ja, op. P van de A zeg. Op welke nummer? Welke nummer? Wacht, ben nummer 3, hè? Ja? Wie is nummer 3? Maruska, hij staat Nogmaals, wie is nummer 3? Marus. Romano Bosanko, dat is super, riba www. Geef maar eens een kaartje. nostv.com. Bosawaki shot de java, riba. De stem van de burger van het koninkrijk. Zat in, hè? Wakim Mayang Tico, morgen of vandaag? Morgenavond. Morgenavond online, riba www.nostv.com. Dat was in de Maruska, toen je wethouder. Oké? E depois sabe que introduzir Maruska agora aqui. Maruska, bota vai contar algo de bom mês plana com capela. Lupita Roman, estão com a penta na caixa de waterfall bij Quebec den container. Of uiterlijk 2 maart bij gemeente op duplicaat paspoort bij Sakunobo. Seling mo bij votar? Siguro. Siguro kita vota. Turay mo vota pa PVD. Awak kita Maruska kita ba siya yung batang nito. Oké, wat votar? Eh, Pakito. Pake, Yales. Aí de noite. Oké, zo de votar. A minha voto maneira uma vista tá caindo para Maruska. Então tem caso me tem 4 votos. So meu neto também, assim de 18, 19 anos, que deve de 4 votos como tá roubo trouxe para je baixa, nós tá baixa mais na trupa. En denk eraan iedereen, hè. Het houdt niet op 3 maart. Vanaf 3 maart begint het eigenlijk allemaal. En dan blijven we natuurlijk met z'n allen de komende jaren ervoor zorgen dat iedereen inderdaad gewoon meegenomen wordt. En dat Capelle gewoon echt een sociale gemeente blijft. Waarin ook inderdaad iedereen gewoon echt telt. Dus vanaf 3 maart gaan we inderdaad gewoon ook met z'n allen nog harder tegenaan. We moeten creatief zijn. We moeten proberen om buiten de geëikte wegen te zoeken naar oplossingen die voor jullie kinderen en voor ons allemaal goed zijn. En dat moeten we inderdaad met z'n allen doen. En dat doen we ook met z'n allen. En ja, ik kan alleen maar zeggen dat we met heel veel vertrouwen toch met jullie steun de verkiezingen ingaan. Je voelt je gelijk thuis hier. Als je dan al wat mensen kent, nou dan maakt het heel. Als je dan nog zo'n fantastische dansgroep en dan nog een keer zo'n kandidaat met zo'n wethouder naast, ja, dan kan mijn avond niet meer kapot. Oké, bedankt.